Dus als we kijken in de eerste week, hebben wij verdriet voor deze mensen. Je wordt succesvol over wat deze mensen heeft gedaan. In de tweede week, cycle is over. Moeilijkheid komt op voor een jonge person vanuit het buitenland. Deze jonge person heeft iets gedaan dat was niet boven water. A cycle is here voor deze jonge person. Dan in de derde week zien wij some sort of verdriet. Jullie hebben 55 en de as van zwaarde. En dan zien wij dat sommige van jullie, als je moeder is een ramlie of boodskatten en haar man is een viscreef of scorpion, some sort of problemen voor je ouders gaat opkomen. Sommige van jullie, je scheiden komt tot een eind. Sommige van jullie krijgen een nieuwe contract, een nieuwe werkgelegen contract. En dat is best wel goed. Sommige van jullie gaat vooruit gaan. Sommige van jullie komen overstappen de obstakels dat anderen creëren voor jou. Het is zoiets als de volle maan informatie en de volle maan energie laat je even weten wat er gebeurt achter de schermen. Achter dat je niet kan weten dat deze mensen was dingen aan het doen, oké? Dus daar zijn problemen en mensen recognizen wat een buitenland persoon heeft gedaan. Een jonge man. En deze jonge man heeft gefraudeerd een situatie en probeert some sort of a contract in the verleden. Deze person heeft een contract in de verleden gehad door falsification van documentatie, oké? Dus mensen komen achter wat een jonge buitenlanders man heeft gedaan. Misschien het is jouw partner, oké? Als je hebt een buitenlanders partner, it's come out that some sort of a contract or some sort of a vergunning that deze person have was gebaseerd op iets anders. Dus hier zien wij dat heel veel van jullie misschien is vluchteling, misschien is iemand dat gebruikt iemand anders data en informatie in Nederland om te komen. Maar whatever the issue, het probleem is, ik zie dat in de tweede week je komt achter wat deze person heeft gedaan. Oké, we gaan even kijken. We hebben in the beginning een probleem met de viscreef of scorpionnetje. En it's come out over degene verleden. Dus dit is een jong viscreef of scorpion. En het heeft mee te maken met reisdocumenten, verblijfvollen, contract dat deze person heeft in de verleden gekregen. Hoe deze person heeft het gekregen. Dus we gaan even zien and recognize some sort of a foul play, some sort of issues that your co-worker have created for sommige van jullie. Sommige van jullie is co-worker, sommige van jullie is vrienden. Alrighty. We gaan even bekijken de zonnemensen. De zonnemensen zijn mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Nou, we zien een issue en een probleem en een situatie. En het heeft mee te maken met een viscreef of scorpionnetje. En het heeft iets mee te maken met de reisdocumenten. Ik kan rijbewijs, ik kan vergoeden, reisvergoeden. Dat soort van situatie. Iets wat heeft mee te maken met vooruitgang in het leven. En deze persoon komt op als een scorpionnetje. En daar is verdriet. Verdriet voor deze persoon vanwege some sort of data-informatie of iets is boven water gekomen over wat is gebeurd met deze persoon. Nou, we zien de energie van Waterman in Mercury in Waterman. En dat betekent some sort of informatie waar een onderzoek bracht some sort of informatie over een coworker of een collega of een vriend of een kennis. En voor sommige van jullie, jullie hebben nou verdriet over deze situatie dat is gebeurd, oké? Dus het heeft iets mee te maken met some sort of, misschien is u en je automechanic have some sort of a probleem. A young person that have iets gedaan met je auto of heb je auto niet goed
afgemaakt. Oké, dus dat soort van situatie. Dan zien wij verdriet. Some sort of a communicatie tussen u en je collega's of u en vrienden. Verdriet. Some sort of a nieuws wat je hebt gekregen. Verdriet. Maar deze verdriet komt tot een einde. Vanwege doordat. Het is zoiets als iemand van de buitenlandse mensen probeert iets jou in some soort van problemen in te halen. En probeer problemen voor jullie. En hier recognize je dat iemand zit je gewoon in je rug te steugen zonder dat je had het geweten, oké? En ik zie dubbel verdriet in de derde week. De derde week is de energie van de 5 van bochel. 1 is upright, 1 is naar beneden. En dat betekent is een bitterzoet emotional week, de derde week van de full moon. Omdat het heeft mee te maken met some sort of relatieproblemen. Dat komt even boven water. De relatieproblemen kunnen met u en vrienden. Maar dit is zoiets als u en je partner. Je komt achter some sort of oneerlijk spelletje wat je partner heeft gecreëerd. En dit is een situatie waar je recognize Jezus. Je weet een persoon niet vanwege doordat je het niet geweten dat je partner zal dat bij jou even doen, oké? Dan in de laatste week, als je moeder is een ramly of boodschapper person, je moeder heeft some sort of problemen of issue, of misschien je moeder en je vader, of je moeder en je stepvader. Dus wees voorzichtig. Misschien dit is een vriend of een vriendin. Maar in de laatste week, deze persoon en zijn partner hebben some sort of problemen. Jij bent hierbij betrokken hierin. En ik zou zeggen, hou vast. Het is niet je problemen. Laat de mensen zijn eigen issues en problemen oplossen. Het is een situatie waar deze twee personen kom in some sort of problemen. Want deze vrouw is getrouwd of in een heel lange relatie met een visgreep of scorpion person. En ik zie dat problemen komen op voor ze. En ze wil het aan jou even brengen om jou te helpen om een situatie op te lossen. Het is niks voor jou, oké? Mensen moeten zelf eigen problemen gaan oplossen. Je kan even luisteren, maar zij moet de beslissing gaan maken. Dus het verdriet, omdat de hand is hier voor een ramly of boodschapper person. En verdriet is hier voor deze person, vanwege dat mensen have now recognized wat deze person heeft gedaan. Mensen nou komen achter dat deze ramly of boodschapper person was niet eerlijk en oprecht. En hoe deze person is on some sort of a contract is gekomen, is via een visgreep of scorpionetje man. En ik zie dat jullie nou recognize how deze person in de eerste plaats heeft iets gekregen. En het was niet in de juiste volgorde. Weet je, mensen kan dingen onder de tafel kopen of dat soort van dingen. Maar nou mensen is nou van op de hoogte how een ramly of boodschapper vrouw some sort of data documentatie of contracten is gekregen of bijgekomen. Mensen nou recognize hoe deze person heeft een situatie gespeeld. Oké. Nou, we gaan even kijken de moonrise in mensen. En dit is goed, omdat je hebt mee te maken met de verleden en het is geluk. Oké, dus deze geluk komt van het verleden. Iets dat was genomen van jou of iets wat jij niet kunnen krijgen in het verleden. Mensen is nou van op de hoogte en recognize wat mens in het verleden heeft gedaan met de contract, oké? Dus het is een situatie waar mens nou recognize dat de contract was niet goed opgesteld in het verleden. Dit kan in allerlei dingen, kan auto, dealen, noem maar op, oké? Kan een verzekering, kan noem maar op. Maar een contract in het verleden was niet goed opgesteld en het is zoiets als mensen proberen dat jij iets niet gekregen had of zo in het verleden. En nou mensen is nou van op de hoogte en recognize dat de contract dat was creëerd
in de verleden was niet op de juiste basis gecreëerd. En mensen gaan even terugkijken en recognize en kom achter dat de contract in het verleden dat was opgesteld, was niet goed opgesteld. Het is zoiets als ze kunnen 2 namen op een contract gesteld. Oké? Ze kunnen iemand anders verbruiken. Verbruik je naam om dubbel contract op te stellen. Dat soort van situatie. Ik heb een situatie in dat je data, soms dat een dubbel data, en dat die contract dat was aan jou gegeven was gefraudeerd. In de sens dat iemand gebruikt jouw gegevens om iemand anders iets te geven. En mensen is nou van op de hoogte en gaat het echt gebalanceerd uit. Dus dit is iets van het verleden. Het heeft mee te maken met overeenkomst uit het verleden. Het heeft mee te maken dat iemand vanuit het verleden heeft iets, weet je, via de rechter notaris, iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? En mensen komen achter nou en recognize de oneerlijk spelletje dat was gecreëerd. Dus dat is goed. De outcomes in de eerste week is goed. Als jullie was op zoek naar nieuwe contracten. Ja. Als jullie hebben iets aangevraagd. Ja. Jullie krijgen een nieuwe contract in de eerste week. Ja. Oké. Dus dit is positief. Dit is positief en het is over nieuwe contracten. En je wensen en je droom wordt in vervulling. De contracten wordt opgesteld. Een nieuwe contract wordt opgesteld onder de goede voor. En dit is zo positief van wekens doordat nou mensen is nou van op de hoogte. Dat een contract in het verleden was niet boven water opgesteld. Je kan op je werkvloer dat ze zit je gewoon een personal review en recognize dat iets was vanuit je oude contract dat was niet goed opgesteld. Dus is verschillende manieren, maar je krijgt een nieuwe contract, je krijgt een nieuwe offer. Dit is zeer, zeer positief. Dus, tweede week, soms soort van issue dat sommigen van jullie hebben met je partner of met de visgreep of scorpion. Ik heb een scheiding. Nou, de scheiding is over en sommigen van jullie misschien, jullie wil gaan separate of zo. Ja, scheiding is over. De rechter voor jullie gekozen. Dus deze man wordt aangepakt door de rechter voor iets. Misschien het was een mishandeling of zo. Of misschien had je echt problemen met de visgreep of scorpionnetje. De rechter pakt deze man voor some soort van oneerlijk spelletje wat hij heeft in het verleden gedaan. En dat is best wel goed. Communicatie in de derde week is key. Some soort of communicatie-informatie in de derde week komt uit over een buitenlandse persoon. En misschien deze persoon. En wanneer ik zeg buitenlandse persoon, ik bedoel iemand anders dat is geboren in een ander land, weet je. Deze persoon, some soort of informatie. En misschien is een jonge persoon. Maar de informatie dat komt uit is zoiets als jullie. Misschien is een kind op de schoolvloer. Some soort of problemen waar je moet deze kind even helpen. Maar ik zie dat sommige van jullie hebben iets mee te maken met some soort of communicatie. Ik ken communicatie over een kind of dat soort of ding. Maar ik zie hier some soort of communicatie waar u moet communiceren of u moet deze persoon helpen, oké? Om iets te communiceren. Maar het is over de as van zwaarde. En dit is een situatie waar je krijgt some soort of informatie over een jong buitenlandse mensen. En dit is best wel goed. Laatste week, succes. Huge success. Huge success over, misschien dit komt op als problemen met de mechanic, een automechanic, problemen met een jonge persoon op de workvloer, problemen met je kinderen,
Maar this is a visgrave of Scorpionnetje, maar huge succes voor jullie. Zo wat met mensen, het probleem wat je heeft gehad. Je komt achter dat there was some sort of a double up of double contract of some sort of a gegevens dat was niet goed. Ik zie mensen, zoals mensen op de schoolvloer, ambtenaar, dat soort van situatie. Kom achter dat there was some sort of a double up van some sort of a double contract that was creëerd onder iemand onders naam of dat soort van ding. Maar whatever het probleem is in de laatste week van deze fullmoon, het is een succesvol, want deze succes komt met een onverwacht verras dat komt in deze laatste week. En het is zeer, zeer positief, oké? Dus dames en heren, het is, you know, een krachtige fullmoon. En deze fullmoon is een fullmoon dat, en alle fullmoon lezen is, geef jou informatie. Fullmoon is dat je los iets af en de new moon krijg je iets nieuw. Oké, het is altijd dat je verlaat iets op te jou. Dus is relatie zie ik hier, problemen met je moeder of problemen met een vriendinnetje en zijn kennis en dat soort van ding. Maar iets van de verleden komt terug dat je moet even afwerken. Oké, dat is hoe je clear je karma's. En dit is precies wat is gebeurd. Dus ik zie een energie of verrassing en je wordt verrast over some sort of buitenlandse liefde en some sort of a contract. Is zoiets als je komt achter dat, hey, je bent in een relatie met iemand en zijn contract was either double of iets, maar het is iets dat is niet boven water en je denkt zo. Dus is iets over iets waar mensen in het buitenland kunnen iets op de nieuws en dat soort van ding. En kunnen dat jij bent ergens geweest en nou kom je achter dat je gegevens was gekopieerd of gefalsificeerd. Ik weet het niet, maar het is iets wat komt terug en je denkt, oké, ik ga even kijken hoe dat zit bij mij of dat soort van ding. Maar het is iets dat opent op je ogen. Oké. Ik ga niet vergeten, delen. Namaste. Tot de volgende keer.